Dit is Rondje Regio met vandaag Queen-concert in Venray, standbeeld voor buurttrainer Pierre Knoops onthuld en met de partybus de Vastelovenden. 11 minuten en 11 seconden feest in 12 verschillende plaatjes. Dat is de Vastelovend partybus in de notendop. Joep van der Beuk uit Helden bedacht met de vriendengroep van hem een feestroute om toch een beetje de 11e van de 11e te kunnen vieren. Ja, we hebben samen 2 maanden zitten bedenken. We dachten, ja, de 11 van de 11 Ramon gaat niet door. We moeten het anders bedenken. Ja. En zodoende is nog een goede oven met veel beer en zit er goed gekomen. Kei gezellig, hebben ze allemaal gehad. Allemaal. Van velden tot met dorp hebben ze allemaal gehad. Hoe was het vandaag? Ja, geweldig. Echt. We hebben zoveel dorpen gehad. Dat was leuk. Echt. Gewoon de gezelligheid met z'n iedereen. Ja, dat was gewoon leuk. Ja. Ik herinner me wel. Maar kei gezellig. En foto weer. Maar groen dan weer in de streek op een vrijtocht. Kei gezellig. Maar even van noord naar zuid naar noord naar zuid gewoon. Ja, zodoende hebben we op Google Maps gekeken en het zit er goed gekomen. Je zit wel in de regio gebleven. Ja, Noord-Limburg, Midden-Limburg, steden, kleine dorpjes. We hebben dorpjes gehad wat mega gezellig was en dorpjes gehad waar geen reden door was, maar dat was de pret niet minder om. Dit is waar we het voor doen. Dit is wat we voor doen. Het orkest is eigenlijk komt het dichtst bij een harmonieorkest. Het heeft niet de bezetting zoals een harmonieorkest helemaal zou moeten hebben. We missen wel wat instrumenten, maar daar komt het eigenlijk het dichtst bij. We hebben fluiten, klarinetten, saxofoons, trompetten, trombones, euphoniums, bas, tuba's. En voor dit project is het orkest aangevuld met een combo van 2 gitaristen, een basgitarist, toetsenist en slagwerk. Dat hebben we ook zelf in huis. Buiten dat de muziek van Queen natuurlijk voor iedereen herkenbaar is en voor een heel breed publiek, is het ontzettend veelzijdig en fantastisch om ook met een blaasorkest te spelen. Het blaasorkest dat geeft dan, of daar kun je dan net iets extra's mee geven bij deze muziek. En die muziek die leent zich daarvoor. Het is symfonische rockmuziek, dus die leent zich daarvoor om dat ook extra te ondersteunen met blazers met een blaasorkest. Ja, en verder is de muziek zo fantastisch gecomponeerd, zit zo fantastisch in elkaar. Wat ik al zei, het is ontzettend veelzijdig. Dus prachtig om een keer met zo'n orkest te mogen spelen.
We hebben 2 fantastische solisten, Helen Nielissen en Thijs Rozenboom. Maar we hebben ook het Venraaise Rockkoor hebben we erbij ter aanvulling. En het complete plaatje, dat maakt het gewoon een programma. Ja, daar moet je gewoon bij zijn. Afgelopen jaar toen heb ik meegedaan aan We Want More. En toen was ik een liedje aan het oefenen. En toen zat ik in de politieauto en toen was ik die aan het zingen. Een nummer van We Want More, Don't Stop Me Now. En vervolgens had ik die online gezet en die ging toen viral. Die is echt een paar miljoen keer bekeken. Dat had ik ook niet verwacht. Vervolgens werd ik gebeld. Nu sta ik in Venray en gaan we een heel Queen repertoire doen. En eigenlijk zodoende ben ik hier beland. Dus superleuk. En ook wel spannend, want er zaten ook gewoon liedjes tussen die ik helemaal niet ken. De stem van Freddie Mercury, die ligt me aardig. Het is wel echt heel heftig en daar kom je haast niet bij, zo goed dat hij was. En ik ben ook niet om hem na te gaan doen. Maar het is wel een heel gaaf repertoire. Wat ik zo leuk vind aan zingen is, ik kan daar allemaal energie in kwijt, je kan er heel veel emotie in kwijt. En dat is gewoon heel erg mooi. En ook als je dat dan weer terugziet bij het publiek, als je daar reactie van krijgt, dat is wat je wil. En daarom sta ik op het podium, dat vind ik gewoon heel leuk om te doen. I paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made of you. I've had my Ik ben Helen Nielissen, 38. Ik kom uit Vierlingsbeek en woon sinds kort ook weer in Vierlingsbeek. Ik heb een heel aantal jaren hier bij VES gezongen. Een band die voornamelijk bestaat uit mensen uit Venray. En in 2018 heb ik hier ook meegedaan met het Toppersproject. En nu weer terug bij het Queen-project. Ja. En hoe kwam je hier terecht bij Queen? Bij Joop heb ik ook samengewerkt met het Toppersproject met MMSK. En hij vroeg of ik nu mee wilde doen weer met dit project. Dus leuk. Deze muziek was voor mij helemaal nieuw. Ik heb eigenlijk nog nooit nummers voor Queen gezongen. Het wordt normaal natuurlijk ook door een man gezongen. Dus wel een uitdaging ook weer qua nieuw repertoire. Ja, en met het koor erbij en met Thijs erbij en een volledig orkest in de Schouwburg. Nou, hartstikke leuk.
Wat voor ambities heb je nog voor de toekomst? Nou, uiteraard nog veel meer zingen. Ook meer studiowerk doen. We zijn bezig om zelf een studio te maken en het daarin te doen. En ja, voornamelijk ook wel dit soort projecten. Maar ook zelf nummers gaan maken en die dadelijk uit gaan brengen. Wat is de rol van het koor in dit stuk? Dus in hoofdzakelijk de samenzang aan dikken, zeg maar. Hè. Dus de tweede, derde stemmen. Dus die partijen. En in refreintjes en introotjes. En we hebben ook een solo-stuk waar we ons eigen kunnen laten horen. Dat is een a cappella stuk en heet We Will Rock You. En daar zijn we heel druk mee bezig. Met de voorbereiding. Ja. Dit was de eerste keer dat we dus echt zeg maar met iedereen bij elkaar kwamen. En het rockkoor is een beginnend koor, zeg maar. We zijn eigenlijk pas gestart weer in september. We hebben 1,5 jaar stilgelegen in verband met corona gebeuren. En toen waren we eigenlijk pas net gestart. Toen waren we pas een half jaar bezig. Dus, en we zijn met Queen gestart in september nu om dat in te studeren. Hoe hebben jullie je voorbereid op deze voorstelling? Ja, eerst samen met Ad Welte, de gitaarleraar, de nummers uitgezocht. En na de vakantie zijn we samen met de harmonie gaan repeteren. Ja, er waren ook heel veel liedjes die had ik nog nooit gehoord. Dus die heb ik dan in een YouTube playlist gezet. En daar heb ik dan naar geluisterd. Dat helpt al flink. Dan hoef je niet per se alles te lezen, maar je kunt dan alles horen. Dat helpt flink. Ja, het is een superleuk traject waarin we zitten. Het is echt leuk om met zo'n goede muzikanten samen te mogen spelen. Zo'n goede zanger en zangeres. Ik speel hiernaast ook nog bij Chanté, een band in IJsselstein. En dit doe ik nou als project erbij. Ja, ik zat pas net bij Ad en dan werd gelijk benaderd door deze harmonie. En kon gelijk bij deze harmonie beginnen. Het is al vroeg wanneer Colinda van Bergijk uit Meijel aan de schmink zit. De 11e van de 11e, de start van het vastelovenseizoen. Maar dit jaar toch anders. We zijn gewend, normaal gaan wij ook, ik ga altijd met Sylvie Geuns samen toch naar de grote 11 van de 11e evenementen. We hebben eerder dit jaar eigenlijk al besloten dat wij dus gewoon lekker in ons eigen dorpje blijven. Ook voor de Joekskapel goed gehusteld waar ik de Hofkapel waar ik ook bij ben. En de bezetting ook toch compleet te maken, willen wij graag in ons eigen dorp blijven. En ja, klein, ook leuk. We maken toch ons eigen feestje. Vastelovend zit van binnen en dat beleven wij toch even goed wel. Zo dat schminken, dat is al zo van, god, dat hebben we al zo lang niet meer. Ja, dat kennen we wel doen, maar nou, dit is toch wel een speciale dag om dat op de 11e van de 11e te doen. En zeker nou ik mijn schmink op de snoet heb staan en dadelijk mijn vastelovensklier, mijn jasje aantrek, mijn trompetje in de hand richting de heren ga, dat kriebelt. Ik ben toch wel, ik voel wel, het stroomt door het bloed. Hey! De grote carnavalsevenementen zijn afgelast vanwege de coronasituatie. Toch moet Colinda er niet aan denken om een dag als vandaag over te slaan. Het is natuurlijk allemaal heel erg wat er gebeurt. Zeker waar. Ik werk zelf in een zorgcentrum, dus ik sta er best wel ook dichtbij en al het nieuws wat er gebeurt. Maar ja,
Het is heel dubbel. Je wilt even goed toch vieren. En ik heb ook mensen gesproken. De ene zegt, ja, ik weet eigenlijk niet of ik wel of niet moet gaan. En aan de andere kant, ja, het is niet afgelast. Laten we gewoon gaan. En als we niet mogen gaan, dan huren we het wel. Toen ik 6 jaar was, heb ik meegedaan met carnaval. Het was mijn beste dag ooit. Het hijsen van de vlag in Meijel is een van de enige activiteiten in Pelemaas op de 11e van de 11e. Veel verenigingen besloten hun activiteiten te cancelen vanwege het hoge aantal ziekenhuisopnames. Toch gaat het Chille Wazelgala in Den Binger komend weekend nog gewoon door. Daar kunnen we dus helemaal niks van zeggen. Nee, we wachten het wel af. We pakken de dag, pluk de dag, zeggen ze wel. En dan gaan we vandaag gewoon doen. En we maken ons eigen festival. Met de plaatsing van een levensgroot standbeeld in brons, geïnspireerd op zijn bekendste butenpersonage De Jager, eert Maarschouw de in 2018 overleden butenredner Pierre Knoops. Het standbeeld van de oude inwoner van Maasbracht heeft een prominente plaats aan de Havenstraat gekregen. Een ontwerp van de Roermondse kunstenaar Dolf Wong. De gemeente Maarschouw ondersteunt het initiatief en zorgt voor het beheer. Een lokaal comité van vrienden en bewonderaars werkte ruim een jaar voor een blijvend eerbetoon aan de bekendste butenredner. Dankzij de steun van het bedrijfsleven en particulieren werd begin dit jaar gestart met de voorbereidingen en de productie van het kunstwerk. Ondanks werd aan de aanwezigheid van wethouder Tim Snijkers bij bronsgieterij Kusters het wassen model getoond aan de opdrachtgevers en de naaste familie van Pierre Knoops. Vandaag, de 11e van de 11e, was de officiële onthulling. Het was mei 2019 dat ik werd gebeld door Bert Kommel. En Bert Kommel die zei, luister, er zijn een paar vrienden van mij. Er zijn bewonderaars van die pap. En we hebben het idee om te zorgen voor een blijvende herinnering. Wat dat was nog totaal niet bekend. Maar denk ons over met, vraag toe wie we erover denkt en we willen het tot stand brengen. Maar onthullen hier in de Boetelog aan de haven een standbeeld voor een eenmalige en unieke mens. Een ras-echte artiest met de naam Pierre Knoops. De ochtendgymnastiek van een ambtenaar in een gemeentehuis. Op en neer en op en neer en hoe het angeroog. Hij kon ook de draad steken met het openbaar bestuur en zijn bestuurders. En daarmee relativeren. In de buurt of een conferentie in deze tijd van populisme en korte lontjes is een belangrijk instrument om te relativeren. Om een spiegel voor te houden. Om de druk weg te holen. En in dat opzicht misten we Pierre op dit moment heel erg. We zijn ontzettend trots en vereerd dat we als carnavalsvereniging onder het viaduct uit Maasbracht Beek het beeld ter ere van Pierre Knoops mogen adopteren. En we doen dat in naam van alle carnavalsgerelateerde verenigingen in Limburg. En daar zijn we heel groot en daar zijn we heel trots op. De meeste lui verklaren ons voor gek. Vragen zich af of er niks beters te doen hebben vandaag. Nee, beste lui, wat we hier doen, kunnen we absoluut niet meer serieus nemen. Het is zelfs zo stom, zo raar, zo'n flauwekul, dat ik de reiskosten Enschede Maasbracht nergens kan declareren. Laat staan dat ik de kosten van het wassen van de toga van de belasting als gif kan aftrekken. Want dat kan alleen maar als je het overhoopt voor algemeen nuttige zaken.
En dat we eerlijk zien, wat we hij metmaken, is pas echt onnuttig. Ieder woord wat ik hij nog extra aan voel maak, is verloren tijd, is schele wauwel. En laat dat nu juist, dames en heren, dat onnuttige, die schele wauwel, die kwatsch, die flauwekul, die onzin, dat nu juist dat us hij allemaal aanspreken. We allemaal lopen warm voor onzin. We houden ons dan zelfs wetenschappelijk met bezig. Pierre Zaliger was daarin de beste. Hij was de kampioen in de schele wauwel. En dan met oog in het uitdragen en het expliceren van het nut van het onnutte. De zin van de onzin. De weerde van wat waardeloos is. En de scherpe blik die schele wauwel oplevert. Laten we gauw aan deze kwatsch een heel passend intro maken. En dan mag ik Toos vragen om samen met mij richting het beeld te gaan en te kijken wat de Jeger dus te vertellen heeft. Dank je wel. Nou. En dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en tot volgende week.